Ik heb het zweet in de bilnaad staan. Martini Sport, platform voor sport, voeding en gezondheid, organiseerde vorige week woensdag een netwerkavond in Ureborg. Martini Sport heeft als doel sport in Groningen te promoten en mensen te stimuleren gezonder te leven. Daarnaast probeert Martini Sport Groningen bedrijven dichter bij elkaar te brengen. Ik praat met zo'n Kunter Hoornman en hoe netwerk, wat dat belangrijk is, hè? Want die heeft via de FC Groningen, waar hij dan lid van is van de businessclub, heeft hij een goede grote contract binnengehaald. En dat is natuurlijk heel leuk. Van, hey, je kent elkaar, je gunt elkaar iets en ja, netwerk, dat is alles. Wees erbij, wees erbij. Er werd dan ook druk genetwerkt. Al die mannen die kijken en die denken, wat een interessante vrouw. En gekwartet met visitekaartjes. Deze heb je nog niet. Nee, die heb ik nog niet. Nee, ik heb mijn kaartjes niet bij. En als je er ook zo rondkijkt, jongen, wat voor bedrijven we hier in Groningen hebben. Het is onvoorstelbaar, Emiel. Hè? Wat voor bedrijven we hier hebben, jongen. Noem grote bedrijven, jongen. Het is allemaal heel veel ICT-bedrijven. De meeste ICT-bedrijven die zitten gewoon in de stad Groningen. Ja, geweldig. Naast het netwerken was er ook tijd voor ontspanning. In de vorm van een sportquiz. Wie werd genoemd de Beer van Lemmer? Die op sommige momenten wat chaotisch verliep. Ja, hier zo, hé. Hey. Schijt. 3 kilometer. Nee, fout. 3000 meter. 24 jaar. Dat is fout. Je werd een vraag van ons niet goedgekeurd en dat sloeg nergens op. De lichtjes gaan aan voordat de vraag gesteld is. Er zit iemand die de boel verflest. Hans, zeg er eens wat van, dat kan toch niet? Die Steenhuis is wat links georiënteerd, want die kijkt alleen maar die kant op. Ja. Terwijl zij al een lange duim heeft van het drukken. Ja, hier, Henk! Henk! Ja, het systeem waar hij mee werkte was niet helemaal up-to-date. Dus we kwamen niet elke keer aan bod en de scheidsrechter zag ons wel eens over het hoofd. Maar, anders hadden we zeker in de finale gestaan. Hoe heet dit onderdeel officieel? Nu komt hij, jongens, nu komt hij. Dit wordt... Yo, daar ben ik benieuwd. Of hij ons gezien heeft, ja of nee? Chivas Guadalajara. Ja, ja. Weet u het? Nee, dat weet ik niet. 60 meter. Het antwoord is goed. Koen van der Laak. Pim van der Laak. Wat is de bijnaam van Jos Verstappen? Chef Lindbaak. Henk Steenhuis. Weer onderweg met Tim Stokker. Het is de Bos. Jos de Bos. Hoe zeg je? De Bos. De Bos. Chef nee, dat is niet goed. Chef Lindbaak. Het is Jos de Bos. Nee, dat is niet zijn bijnaam. Henk! Nee. Henk, wie was er nog meer die het kopje had ingedrukt? Heb je wat gezien, Henk? Nee, niets gezien. Oké, niets gezien. Het antwoord was Grindbak Jos. Nou, daar ben hij! Hij staat erop hier! Ik heb een bewijs! Bewijs! En zijn piep gehad, hij staat erop, hè? Hij staat erop! En terugdraait, en terugdraait, kom op! Hij kan terugdraaien, hoe niet? Chef Lindbaak. Hij kreeg het teruggebracht. Ja, het was een leuke avond op het einde, want ik kwam hier natuurlijk om die quiz te winnen. Dat is wel duidelijk. En we hadden Dick Heuvelman aan tafel. We hadden Martin Koeman aan tafel. We hadden een dame naast mij. Die had telefonisch al contact met haar man onderhouden, want die wist alles. Nou ja, en dan word je tweede. Nou, wie wil er nou tweede worden? Ik niet in elk geval. Dus hoop dat ze zo meteen nog even terugdraaien en kijken van... dat ik het wel een goede antwoord heb. Chef Grindbaak. Ik ben blij dat de cameraman aanwezig is, want dat is de cameraman daar. Hij staat weer te filmen. Misschien dat ik weer... ik denk dat het nog wel goed komt. De puntentelling nog aangepast wordt. Ja, wel, denk het wel, ja. Koen, ben jij iemand die veel andere sporten volgt? Ik volg het wel, alleen niet echt heel diepgaand, meer oppervlakkig. Dus een vraag, ja, dat komt wel in me op, maar de precieze naam of de tijd is meestal wel lastig. Jas Verstappen, die vraag die wist je wel, wat zijn hoogste noteringen? Ja, dat is wel een beetje toeval en die weet ik dan wel, want in die periode volgde ik het Formule 1 wel regelmatig, dus dan weet je zo'n vraag. Maar het leek wel een beetje doorgestoken kaart. Ja, een beetje wel, ja. Ik zag, Hans Rob komt ook uit Bedum, hè. En Henk Steeners komt uit Bedum. En het was een beetje de mensen die het hardste schreeuwden. En soms even een keer van, hey, Hans nog even weer een puntje schenken. En Koen van der Laak kon die ook goed mee opschieten, stond ook heel dichtbij. En hier vooraan en achterin, die haat helemaal niet in het smiezen. Dat is wel jammer, hoor. Dat is wel jammer natuurlijk. Maar het is ook heel lastig hoor, om scheidsrechter te zijn. Is gewoon heel lastig. Ik vind alle sporten eigenlijk wel heel leuk om te volgen. Wielrennen vind ik leuk om te zien. Hockey kan ik zelfs naar kijken als het nationale wedstrijden zijn. Wat heb je meer? Volleybal. Eigenlijk is alles en ook de grote toernooien vind ik altijd wel leuk. Ja. En basketbal natuurlijk, hè? Basketbal, ja. Dit jaar ben ik heel weinig geweest, jammer genoeg. Ik hoorde dat ze het heel goed doen. Dus ik moet binnenkort maar eens op gaan pikken, want de play-offs komen eraan en daar ben ik wel weer bij. Begin van het seizoen waren wij op de open dag. En ik vroeg aan jou, wat verwacht jij van FC Groningen? En jij had het over één man. Ik heb heel veel vertrouwen in Matafs. Ja,
Tim Matafs, dat is de man, hè? Dit wordt het jaar van Matafs. Straks is hij gewoon, hij doet gewoon mee in de WK zometeen. Laat me niks, Emiel is niet verkeerd, Tim Matafs. En dat was ook de man. En ik had ook wel een beetje over, ik had een beetje meer verwacht van Garcia. Dat is jammer genoeg er niet helemaal van gekomen. Maar Matafs, ja, die doet het gewoon heel goed. En we hopen dat we hem, ja, hij heeft nog een contract voor een jaar of twee jaar. Ik weet niet hoe lang die contract nog duurt, maar het is gewoon een kanjer. Jij riep, die gaat straks voor 5, 6 miljoen, hè? Het wordt nog meer waarschijnlijk, Emiel. Het wordt waarschijnlijk nog meer. In de hoop dat we hem heel lang kunnen houden natuurlijk. Maar ja, als je straks nog een paar, 2 of 3 doelpunten scoort op WK, dan zijn we hem kwijt. Geeft niks. Dat is FC Groningen. We moeten er aan verdienen. En dan kunnen we nieuwe spelers opleiden. Is dus ongetwijfeld zal er in een zandstrand of een waffenstrand ook komen. Het komt allemaal goed. Komt allemaal goed.